Welkom alweer bij de 4e aflevering van Brunch and Bubbles. Met vandaag een bijzondere ontmoeting met Goenie Josefina, directeur van Crusada. Ellie Albers, oprichter van de vogelopvang Wild Bird Rehab. Joan van Berg, onze vaste gast, die alles weet over flora en fauna. En vandaag iets bijzonders heeft te vertellen over schorpioenen. De schorpioenen die wij kennen op Bonaire. Hoe gevaarlijk zijn ze? Of hoe gevaarlijk zijn ze helemaal niet? En uiteindelijk dan gaan we nu beginnen met Bas Nooy, de man die weer alles weet over de lionfish. En die is ook giftig. En die is ook giftig. Ja. En die hebben wij hier ook klaar liggen. Mooi hè? Heb jij die zelf gevangen? Want jij kan ook duiken, hè? Ik heb deze niet gevangen, die komt op 70 meter. Ik ga tot 18 meter en ik heb er pas ook eentje gevangen. Dus, En die grote komt dan waarschijnlijk van 70 meter? Ja, want ze zijn best wel slim, ze gaan steeds dieper, want ze weten dat ze gevangen worden. Oké. Dus dan gaan ze toch een beetje, waar mensen niet bij kunnen, denken ze, gaan ze nu zitten. En jij hebt dat eerder gedaan met zo'n vis? Ik heb 1 keer zo'n vis schoongemaakt, dus ik ben nog niet echt super handig erin, maar ik ga het proberen. Maar ze zijn nog steeds gevaarlijk, denk ik, hè? Ja. Hey, voordat jij gaat beginnen, wij hebben een prachtig filmpje gekregen, het mogen we lenen. Die is gemaakt door Scuba Vision Films en La Media Bonaire BV. En ik wil ze heel erg bedanken dat we deze prachtige beelden mogen gebruiken. Want dan zie je ook dat het een schoonheid van een vis is. Ja, dat is een mooie vis. En hij schijnt nog lekker te zijn ook. Ja. Dus succes. Dank je. This is the lionfish. It's a beautifully striped fish, decorated with long ribbon-like fins. The lionfish can be found anywhere in Bonaire's waters, on the reefs, in the mangroves, in the seagrass, on the wrecks, and at depths ranging from very shallow to as much as 1,000 feet or 300 meters down. It's a spectacular fish, but it's disastrous to our reefs and it doesn't belong here. The lionfish are hunters that eat anything that moves. They are rapidly invading the waters of the Caribbean and the tropical Atlantic, and still expanding their habitat. Their aggressive hunting and exploding numbers create the potential of the most disastrous marine invasion in history. Lionfish can diminish the abundance of coral reef fishes and leave behind a devastated ecosystem. The lionfish is native to the Indo-Pacific region with 12 species, but since the early 1990s 2 of those have been documented in the Caribbean. Pterois volitans, or the red lionfish, and Pterois miles, also known as the red devilfish. These 2 species are morphologically so very similar that genetics need to be done to distinguish them. But it appears that most lionfish in the Atlantic are of the Pterois volitans variety. Tja, ondertussen ben ik aangeschoven bij mijn nieuwe gast Bas Nooy. Bas Nooy is bestuurslid van Stinapa en oprichter-directeur van VIP Diving. En die kan mij alles vertellen, denk ik, over de lionfish. Prachtige vis. En laat ik me met de deur gelijk in huis vallen. Waarom is die lionfish nou zo'n grote bedreiging eigenlijk voor ons marinepark? Die lionfish, Leo, is een grote bedreiging voor ons marinepark omdat hij hier niet thuis hoort. En het is eigenlijk een bedreiging voor het hele Caribisch gebied. Een van de grootste problemen is dat de lionfish allerlei babyvisjes die hier wel thuis horen opeten, waardoor dat onze lokale visstand verandert. En dat kan echt grote problemen voor het rif opleveren. Met name vissen die algen grazen, zoals parrotvis, bijvoorbeeld papegaaivissen. Die zijn ontzettend belangrijk voor de gezondheid van het rif. En op het moment dat die lionfish de baby papegaaivisjes opeten, krijg je steeds minder grote papegaaivissen en gaat de kwaliteit van het rif achteruit. Klopt, begrijp ik. Maar aan de andere kant, ik ben een leek, hè, heb je toch heel veel vissen.
ja, de tonijn of de barracuda, die leven allemaal van het eten van andere visjes. Ja, klopt. En in andere gebieden van de wereld is die lionfish ook gewoon een natuurlijke vijand voor de vis. Maar hier in het Caribisch gebied en hier op Bonaire weten de prooivisjes, onze babyvisjes, weten niet dat die lionfish gevaarlijk is. Okay. En gaan dus niet uit de weg bij de lionfish, maar zwemmen zo ongeveer letterlijk zijn bek in. Okay. Even voor de beeldvorming, een volwassen lionfish kan 40 tot 50 babyvisjes per dag eten. Okay. Dus ja, kan echt een ontzettende impact hebben op wat er hier gebeurt. Oké. En dus één zo'n lionfish eet er al 40. En hoe vaak vermenigvuldigt hij zichzelf? Die lionfish kunnen, een volwassen vrouwtje kan minimaal 1 keer per maand eitjes leggen. En dan kunnen ze tot 50.000 eitjes per keer leggen. En ook daar zit een probleem als je het vergelijkt met de natuurlijke omgeving. In de natuurlijke omgeving weten andere vissen dat die eitjes voedzaam en lekker zijn. En weten ze ook wanneer en waar die lionfish die eitjes leggen. En gaan ze erachteraan. Hier weten onze vissen dat niet. Dus elke lionfish kan zich echt ontzettend snel vermenigvuldigen zonder dat ze eigenlijk tegengehouden worden door natuurlijke vijanden. Het zijn nogal getallen, want als je die 50.000, als die allemaal uitkomen, die gaan allemaal weer... Hoeveel per uur zijn ook weer? Nou, ze kunnen ongeveer 40 tot 50 per dag per dag, normaal 50.000. Ja. Dan gaat het hard. Ja, zo erg is het gelukkig niet. Dus nee, het is niet maar elke lionfish. Theoretisch. Ja, bedoel, klopt. Waar komt hij wel vandaan? De lionfish komt oorspronkelijk uit de Indo-Pacific, dus dat is het gebied zeg maar Zuidoost-Azië en Australië. En daarnaast komen ze ook van nature in de Rode Zee voor. De reden dat ze hier zijn is dat er in Florida lionfish in de zee terechtgekomen zijn. Waarschijnlijk door aquariumliefhebbers die lionfish hadden en dat per ongeluk of expres in zee gedumpt hebben. Ja. En die lionfish is enorm gaan verspreiden en is op dit moment over het hele Caribisch gebied heen enorm geëxplodeerd. En nou met name Tinapa, die neemt het als een verantwoordelijkheid om er iets aan te doen. Nou hebben we net in dat filmpje al kunnen zien dat ze daar een speciaal soort speer voor ontwikkeld hebben. Ja. Maar kan nou iedere duiker bij wijze van spreken ergens zo'n speer kopen en zelf op eigen houtje die lionvissen gaan vangen? Nee. Het is ten eerste een activiteit die echt geschikt is voor ervaren duikers. Maar het is ook, omdat het heel specialistisch werk is, heeft Tinapa ervoor gekozen om daar een groep eilandbewoners voor te kiezen die heel dedicated jagen op die lionfish. Daarnaast is het wel mogelijk dat onze gasten het een keer komen beleven. Dus onze gasten kunnen wel een cursus volgen bij een van de duikscholen op het eiland die actief zijn met lionfish jagen. Waarbij ze leren hoe ze op lionfish kunnen jagen. En dan kunnen ze onder begeleiding van die duikschool wel op jacht gaan naar lionfish. Maar het is voor toeristen niet toegestaan om zelfstandig met een speer op pad te gaan. En gevaarlijk denk ik ook. Het kan gevaarlijk zijn. Lionfish zitten vrij diep, dus de duikers hebben nogal de neiging om diep te gaan. Ja. De lionfish heeft giftige stekels, dus iemand die gestoken wordt kan enorm pijnlijk zijn. En kan ik uit eigen ervaring vertellen. En dat kan ook ervoor zorgen dat mensen soms hun duik te snel beëindigen, waardoor ze in problemen kunnen komen. Dus het is echt belangrijk dat je goed weet wat je doet. En het is daarnaast ook belangrijk natuurlijk om het rif te beschermen. Dus een jager die zonder aandacht voor het rif zomaar lukraak gaat schieten, kan ook het rif beschadigen. En we doen dit natuurlijk juist om het rif te beschermen. En ik kan me ook voorstellen, als je niet ervaren bent en je krijgt zo'n steek van het rif dat je te snel naar boven gaat. Ja. Met alle gevolgen van dien. Ja. Ik ben geen duiker, maar dat hoor je dan. Ja, nee, dat kan heel gevaarlijk zijn. En daarom leer je dus in zo'n cursus wat je moet doen als zoiets gebeurt. En leer je ook om de voorzorgsmaatregelen ervoor te nemen. Hebben jullie nog meer nieuwe duikers nodig? Lokale mensen op het eiland die ervaren duikers zijn en tijd en zin hebben om op lionfish te jagen, kan ik inderdaad van harte aanraden om met een van de duikscholen contact op te nemen en daarna met Tinapa contact op te nemen om een contract te krijgen, om een eigen speer te krijgen. Want het is uiteindelijk belangrijk dat we bezig blijven. Deze vissen gaan nooit meer weg, dus we zullen continu bezig moeten blijven om als mens eigenlijk de natuurlijke vijand voor deze lionfish te vormen. En waar moeten ze zich aanmelden bij Tinapa? Ze moeten eerst bij een van de duikscholen een cursus volgen. Dat kun je bij Tinapa inderdaad opvragen welke duikscholen dat zijn of een keer googlen kan ook helpen. En daarna kun je bij Tinapa inderdaad aanmelden om een speer en een contract af te sluiten. Nou ja, eenmaal gevangen heeft zo'n lionfish ook wel weer een hele positieve kant. Want je kan daar ontzettend lekkere gerechten van maken. Ik zou zeggen, Bas, hartstikke bedankt voor deze toelichting. Heel graag gedaan. En Cor-Jan, maak er wat moois van. Je hebt natuurlijk rondom allemaal giftige stekels. En die gaan we eraf knippen. Want als je prikt, dan je gaat niet dood, maar je hebt wel lekker een beetje verlammingsverschijnselen en het doet erg veel pijn. Dus ik heb een mooie schaar van Bas gekregen. Dan ga ik eerst de kop eraf knippen.
Hij is natuurlijk wel dood, maar dan weet je ook zeker dat hij dood is. Want zo'n beest is toch heel taai en die gaat lang door. Dus de kop eraf en dan gaan we de stekels eraf halen. Dat doe je op de kant als je gedoken hebt. En dan, normaal zorg je ook voor een fles warm water. Want als je dan gestoken wordt door zo'n stekel, dan moet je het even afgieten met warm water en dan verdwijnt het gif, zeggen ze. En het schijnt dat het gif niet in het visvlees zit, dus we kunnen gewoon normaal de vis eten. Er zit een klein beetje schubjes op, die ga ik er ook even afhalen, want een schubje is nooit lekker in het eten. Ja, ik heb hem nu schoongemaakt en ik ga ervan maken beef Wellington, maar dan met lionfish. Dus eigenlijk Wellington is ingepakt in korstdeeg en dan gevuld met een paddenstoelen duxel. Dus ik heb oesterzammen gebruikt en een uitje, heb ik lekker aangebakken. En dan ga ik dan mengen met een mooie chutney gemaakt van angeniet. Het is gemaakt van de golden apple, dat is de boom Bonaire, met allemaal kruiden, knoflook, pepertjes. Dus lekker een beetje iets van Bonaire en gemengd met oesterzwam. En de oesterzwam is schijnbaar toch geschikt om ook in de Caribbean te kweken. En die kan goed tegen warmte. Dus misschien is er nog markt voor de oesterzwam Bonaire. Dus ik heb een mooie duxel. En dat gaat de smaak geven aan de lionfish. En die trekt erin omdat hij niet naar buiten kan, omdat de korstdeeg ontwikkeld is. Maar eerst ga ik even de vis fileren. Dit is een rondvis. Dus gewoon over de graat. De graat volgen. En niet te veel in de visfilet, want dat is natuurlijk zonde. Dus je moet echt een mooie kale graat hebben. Nou, ik vind het velletje, als je iets pocheert, dus niet bakt, dan vind ik het nooit lekker dat er vel aan zit. Dus ik ga het velletje even eraf halen. Het is maar een dun vel, maar ik vind het nooit lekker. Er zitten ook nog een paar zijgraatjes, die ga ik er ook even uitsnijden. Want iets in een pakketje zit, is natuurlijk moeilijk te controleren of er nog graatjes in zitten als je ze eet. Nou, dan krijg je een mooi filetje over. En dan gaan we inpakken in korstdeeg. Nou, een mooi plakje. Het is nog een klein beetje koud, maar door de temperatuur is het zo ontdooid. Dan doe ik het een klein beetje uittrekken. Dat het iets dunner is. Oké. We hebben een mooi duxel. Dan gaan we verdelen op korstdeeg. Ja, je kan natuurlijk variëren met je smaken. Je kan er, ja, zeg het maar, nootjes in doen. Verse kruiden, kaas. Je eigen creativiteit. Dus ik heb de lionfish even licht zouten. En dan gaan we hem oprollen. En dan gaan we hem mooi dichtmaken. Want het vocht moet er allemaal in blijven. Dus mooi die flapjes omvouwen, dat hij rondom dicht is. Nou, bakpapier, even bestrijken met ei. Dan glimt hij mooi. Dan kunnen we nog bestrooien met sesamzaadjes. Dan kan hij ongeveer voor 20 minuutjes in een oven van 180 graden. Nou, wilt u ook een beetje groente erbij serveren, dus ik heb leuke, lekkere zeekrallen. Dit komt uit Zeeland, het is een beetje van mijn roots, een lekkere zilte groente. En dit is Bonaire di Rif, dus uit Bonaire, ook een zilte groente, groeit lekker langs de kust. En dan gaan we combineren, dat is mooi qua kleur. En dan ga ik eerst in een pannetje even een beetje een uitje aanfruiten. En dan komt de smaak beter vrij. En het is ook gewoon lekker een uitje.
Nou, het is natuurlijk zilte groente, dus er moet geen zout bij. Ik heb wel een beetje peper bij gedaan. Ik heb het lekker krokant gehouden, een knispertje. En dat mag dan op het bord. Kijk, leuk qua kleur. Kijk, mooi gebakken. Nou, dan kunnen we hem zo presenteren. En is aan tafel snij je hem open en dan komt al de geur mooi in je gezicht. En dan ruik je heerlijke limevis met oesterzwam en de chutney van Angeliet. Smakelijk. Dankjewel Cor-Jan. We gaan verder met Johan van Blerk. U kent hem, de man die alles weet over flora en fauna en die heeft weer wat meegenomen. Ik moet zeggen, het is een watakeli, zeg ik het goed? Klopt. Ik begin een hoop van je te leren. Deze plant heb ik wel bij mij hier in de tuin, alleen bij mij staan ze nog niet in bloei. Ze zijn wel echt, hè? Ja, Niet ze plastic. zijn echt, ja. Hoe kom je eraan dan? Ik heb, nou dit is een boom, een lokale boom, die normaal gesproken alleen in de regentijd bloemen en vrucht heeft. Maar als je hem veel water geeft, dan doet hij dat in de rest van het jaar ook. En ik heb hem dus eigenlijk stiekem ergens uit de tuin gepikt op de weg hierheen. Maar Ik hoop dat die mensen kijken, dan zien ze waarom hij dat plantje heeft meegenomen. Maar wat kan je erover vertellen? ja, nou dit is... Ik wou deze plant laten zien, omdat het naast de Wayaka die ik in de eerste aflevering heb laten zien, mijn favoriete boom is op Bonaire. Toen ik naar Bonaire kwam met mijn gezin in 2003 huurden we een huis en er stond een hele grote watakeli in de voortuin. En dat is een prachtige boom. Hij is, als je hem aan de dripsysteem hebt, het hele jaar door groen. En zoals je ziet, hij heeft mooie witte bloemetjes en vruchten. En deze boom die trekt, is denk ik de boom die de meeste vogels en beestjes aantrekt op Bonaire bijna. Hij zit vol met vlindertjes. Hij trekt heel veel kolibries aan en duiven en parkieten. Het is echt, ja, als je veel beesten in je tuin wil hebben, dan is dit gewoon een van de betere bomen. Hij is hartstikke mooi. Eetbaar voor mensen ook? Nee, dat niet. Het ziet er wel heel lekker uit. Ook de blaadjes niet? Want de Nee. Angeliet weet dat soort dingen vaak weer, weet dat je wel. klopt. Nee, maar het zijn Ja. stugge blaadjes. De meeste bomen die in een droog klimaat Ja. groen zijn, die hebben wat stug blad om de verdamping Ja. te beperken. Ja. Ja. Dus nee, je kunt hem zelf niet eten. Maar ja, nou ja, de honing dan weer, want de bijen Ja, precies. die bezoeken de bloemen weer heel, Precies. heel goed. En Maar- dan heb jij het over beestjes, hè? ja. Dan heb je ook een beestje meegenomen. Ja. Hij vroeg of ik daarmee akkoord ging. Dat doe maar. Kom maar, laat me zien. Dat is namelijk de schorpioen. Het blijken dus 2 soorten schorpioenen te zijn op dit Ja, eiland. ik heb er 2 Ja, meegenomen. we zijn allemaal als dood ervoor, maar jij zou vast wel weer van hem houden. Ja, dat klopt. Dat dacht ik wel. Dat zijn eigenlijk ook weer hele nuttige beestjes. En ja, de meeste mensen die zijn heel bang voor schorpioenen, maar dat komt door het totaalplaatje wat mensen ervoor hebben. Ze zijn bang omdat er hele gevaarlijke schorpioenen zijn op de wereld. Eigenlijk, de schorpioen staat op nummer 7 van de meest dodelijke beesten op de wereld. Maar er zijn... Nee, deze dus niet. Nee. En Ga dat door. is dus... Er zijn 2000 verschillende soorten schorpioenen en er Oké. zijn er maar 20 die dodelijk kunnen steken. Dus dat is eigenlijk maar 1% van de schorpioenen. En die komen hier op Bonaire gelukkig niet voor. Dus gerustgesteld. Ja, en een heleboel mensen die zijn er gewoon bang voor omdat ze er gewoon angstaanjagend uitzien. Maar, zoals ik al zei, het zijn hele nuttige beesten. Ze vangen bijvoorbeeld kakkerlakken en die eten ze op. Nou, een heleboel mensen die willen geen kakkerlak komen het huis. Dan moet je zorgen dat je dus niet alle schorpioenen doodmaakt. Kwestie van keuzes maken. Ja, inderdaad. Maar, sorry, maar als we over kakkerlak een keer gaan beginnen, vind je die waarschijnlijk ook weer nuttig. Stiekem ook. Ja, precies. Gaan we door. Ja. Maar luister, maar het zijn 2 soorten. Ja. Ik heb een keer meegemaakt dat mijn zoon die begon te gillen, want die had in zijn zwembroek zo'n gele zitten, of zo'n bruine. Ja. Dat hoor je vaak. De meeste mensen die een ervaring hebben met een schorpioen, zit die of in je duikpak of in je schoen of in je broek of wat dan ook. Want ze zoeken een plekje om uit de zon zich te verstoppen. Meestal in de natuur zitten ze onder boomstammen, onder stenen en zo. Maar ja, dat kan natuurlijk ook prima onder een zwembroek of onder je tas. Of, Maar is die nou gevaarlijk of niet? Hij steekt ongeveer net zo sterk als een wesp.
Dus het is eigenlijk hier, deze soorten Bonaire die zijn niet heel gevaarlijk. Nee. En ze zeggen dat de zwarte veel gevaarlijker is en hij steekt ietsje harder, maar ook die is niet gevaarlijk. Tenzij je allergisch ervoor bent, maar dat is hetzelfde als met wespen of met bijen. Dus het zijn eigenlijk geen gevaarlijke beesten. Jij zegt van je hebt deze meegenomen uit je eigen tuin, maar betekent dan dat jij ze in de tuin hebt of hebben wij ze allemaal in onze tuin? Oh, iedereen heeft ze veel in de tuin, alleen je ziet ze niet vaak, want ze zijn 's nachts actief. Dus, daar heb jij een foto van gemaakt. Ja, daar heb ik een paar mooie foto's van gemaakt. Laten we die foto even zien, dan zie je hoe ze er in het donker uitzien. Ja. Het is een soort, hoe noemen we dat? Eigenlijk, je kunt ze vinden met UV-licht. En dan is het eigenlijk een soort glow in the dark. Ze lichten echt op. Ze fluoriseren in UV-licht. Ja. Ik heb die lamp hier. Dat is een hele simpele UV-lamp. Ja. Nou, je kunt het amper zien, maar... Ja, ik zie het. Ja. Als je met deze lamp 's avonds rondloopt in je tuin, dan vind je er in een kwartier waarschijnlijk een stuk of 10. Het ligt eraan wat voor tuin je hebt. Als je een natuurlijke tuin hebt, zoals hier, weet ik zeker dat je er een heel stel hebt. Terwijl ik denk dat ik ze niet heb, maar... We moeten een keer 's avonds gaan rondlopen. Ik heb gelukkig ook geen kakkerlakken, dus misschien heb ik die niet omdat ik de schorpioen heb. Hey, hartstikke bedankt weer. Ja. Ik zie je graag weer over 2 weken weer. Ik wil nog even één dingetje vertellen, als ik nog een minuutje heb. Want een heleboel mensen die willen die beesten, ik hou niet zo van spuiten en beesten doodmaken, zoals je weet. Als je schorpioenen niet in je tuin wil hebben, of in je huis wil hebben, dan moet je gewoon zorgen dat het rond het huis schoon is. Ze verstoppen zich namelijk heel graag in agaves, in aloes. Dus als je veel planten rond je poort hebt staan en rond je huis, dan komen ze vanuit die planten je huis in. Als je zorgt dat je een strook schoon houdt rond het huis met fijn grind of gewoon niet zoveel planten, dan ben je al de meeste schorpioenen kwijt. En je hoeft dus niet echt bang te zijn. Ze moeten uit de zon, want ze worden een beetje onrustig. Ze worden onrustig. Hey, dankjewel. Ik zie je over 2 weken weer. Dank je. Dat geluid hoor je niet zo vaak meer als vroeger. Want steeds meer ondernemers werken samen met de Statiegeld BV. Die recyclen flessen en kratjes. Dat is beter voor het milieu en voor je portemonnee. Maar er is nog meer goed nieuws. Statiegeld bier kun je nu ook krijgen bij de Sunshine Supermarket. Daardoor kunnen voortaan niet alleen ondernemers, maar ook particulieren statiegeld bier kopen. Jij dus. Lijkt me duidelijk. Op naar de Sunshine Supermarket voor je statiegeld biertje. Hoppiebon toch? Leni, volgens mij ben je al met pensioen, is het niet? Ik ga nooit met pensioen. We hebben het over dieren op Bonaire. Er zijn een aantal lokale organisaties actief op Bonaire met honderden vrijwilligers. Wat houdt die steun van Dierenlot nou concreet in? Nou, Dierenlot die steunt ze met hele simpele dingen, dat ze vervoer hebben. Ze krijgen wat extra geld ook voor voer, voor steriliseren, castreren, noem maar op. Al die zaken. Al die zaken die je gewoon nodig hebt als je vrijwilliger bent en je wilt een dier redden. En er zijn natuurlijk nog dingen, er moeten nog meer dingen gebeuren. Dus er moet nog meer geld komen. Het gaat om dat individuele dier wat door ons in de problemen is gekomen. Zorg daar ook voor als je er niet meer bent. Heb je een beetje geld over, je erfenis, een legaat, geef het aan Dierenlot. Laat al die mensen die nu zo actief zijn om die dieren te helpen, geef die ook de kans om door te gaan. Het is zo belangrijk. En je weet zeker, en dat is wat ik uit mijn hart kan zeggen, iedere cent wordt gebruikt voor het dier. Hoe kan ik me eigenlijk opgeven als ik iets wil nalaten? Nou, daar hebben ze iemand voor bij Dierenlot. Sander bellen en dat komt helemaal goed. Sander weet precies wat je moet doen. En hoe kan ik dat regelen als ik iets zou willen nalaten aan Dierenlot? Dan kan je mij het beste mailen op nalaten@dier.nu. Nalaten@dier.nu. Lieve mensen, het is daar zo mooi bij jullie en zulk mooi weer. Maar alsjeblieft, voor de dieren is het daar nog niet goed. Doe iets voor de honden, de katten en ook wat gebeurt er op de stranden. Ga acties ondernemen. Help alsjeblieft al die prachtige organisaties van Dierenlot. Geef ze een donatie en doe iets in uw testament, legaat. Geef niet wat u doet, al is het ook maar 10 euro. Overal zijn we blij mee. Want daarvan, van die 10 euro, kun je weer een dier redden. Nou, wat is er nu mooier als u dat met uw geld kunt doen? Cor-Jan, ik wist echt niet dat zo'n lionfish zo ontzettend lekker is. Ja, dat is lekker hè? Ongelooflijk. Maar dan komt al die smaak blijft in het deeg, of in het visje, maar het deeg eromheen zit. En dat is de kunst. Kun je die wat vaker... Jij kan toch ook duiken? Ja. Kan je niet zelf ook een keer een lionfish voor me vangen? Dan, als er zijn, dan probeer dan wil ik ik een keer een private dinner hebben gewoon. Ja, dat is leuk. Wat ga je nou maken? Daar hou ik je aan. Wat ga je maken? We gaan nu een variatie op de Caesar salad maken. Ja, de Caesar salad is ontstaan, Leo, dat de chef-kok die al zijn spullen waren op en er zat nog 8 ingrediënten in de koelkast. Er was een eitje, citroensap, knoflook, parmezaan, croutons,
olijfolie en Worcester en sla. 8 ingrediënten. En daar heeft hij een sla ervan gemaakt en is al 80 jaar een hit. En die man heette Caesar, dus je hebt de salade zijn eigen naam gegeven. Dat is mooi. Dus misschien die Wellington lionfish gaan we koriander lionfish noemen. Ja, van mij mag. Het is altijd toe voor hoe goede ideeën ontstaan. Ja, ja. Dit is ook een typisch zo'n geval, maar ze hebben dus niks te maken met de Grieken. Die man heette Caesar. Ja, die man heette Caesar. Top. Oké. Maar ik ga toch een eigen variatie doen. Ik ga er een soep van maken. Een koriandersoep. Een koriandersoep. Dus ik ga de soep ga ik blenderen met groentebouillon. En dan maken we lekker soep. En alle productjes die gaan we als garnituur in de soep doen. Maak er wat moois van. Ja. Ik zie je zo weer. Komt goed. Nee. Dus even de sla een beetje in stukjes snijden. Doe maar in de blender. En dan komt er citroensap bij. Voor de frisheid. Knoflook. Parmezaan. Worcestersaus. Olijfolie, geeft altijd een mooie smaak. En dan gaan we het fijn malen met groentebouillon. Dus het is ook weer vegetarisch. Iets meer vocht, want die pakt nog niet goed. Ja, in veel recepten zie je ook ansjovis staan en kip en tomaat, maar je kunt eigenlijk je eigen smaak aan toevoegen. Dus ik heb er geen ansjovis in, dus ik hak er een klein beetje zout aan toevoegen nog. Oké. Nou, dan gaan we het opmaken. Dus in een diep bord, lekker de koude soep. Je doet er nog een stukje sla in. Dan kun je zien waar het van gemaakt is. Dat is altijd belangrijk. Dat je in één ding ziet waar het van gemaakt is. Nou, de crouton erop. Een eitje. Je kan vaak zien inderdaad caesarsalade met kip. Maar dat is eigenlijk een extra ding. Maar dat geeft wel lekkere vulling voor de soep. Dus ik heb lekker gepocheerde kip. Doe ik er als garnituur in. Een spekje. Nou, dan een lekkere koude Caesarsoep met een rijk garnituur van spek, ei, kip en crouton. Eet smakelijk. Mijn volgende gast is Ellie Albers. Zij is de oprichter, eigenaar van, op Bonaire heel bekend, het Mangrovencenter. Wie is daar niet geweest? Maar behalve dat bedrijf wat ze heeft, is eigenlijk onbezoldigd, jouw passie. Heb jij ook opgericht het Wild Bird Rehab Center. Correct. Klopt, hè? Ja. Met wat voor reden ben je daar mee begonnen? Eigenlijk ben ik er een beetje ingerold. Dieren is wel altijd mijn passie geweest. Dus eigenlijk van 30 jaar geleden dierenasiel. Daarna nog de dierenbescherming. En toen eigenlijk zat er een gat in de opvang. Oftewel niemand die deed vogelopvang. Dus kleinschalig deed ik dat eigenlijk al een paar jaren. Totdat we 2 jaar geleden een oil spill kregen. Waarin een groot aantal boebies, Jan van Genten, binnenkwamen. En toen zijn er wat kennels geplaatst door Stinapa, Stichting Nationale Parken. En eigenlijk van daaruit begonnen. Vorig jaar hebben we best wel een hele situatie gehad met heel veel flamingo's die gestrand waren. Hoeveel? 355 flamingo's hebben we opgevangen. Kwam allemaal bij jullie ook? Ja, dat is wat we binnen hebben gekregen in 3,5 maand vorig jaar. En dat was eigenlijk de reden van dan kom je in zulke grote aantallen en onkosten. Dat ik toen besloten heb om een stichting op te richten. En de stichting die bestaat officieel nog maar vanaf 1 juli. Dus die is echt heel nieuw. En het was ook niet echt de bedoeling om een stichting op te richten. Want ik denk, we hebben al zoveel stichtingen op Bonaire. Ja, toch. Maar ja. Maar met een stichting maak je ook een kans op een externe financiering.
Ja. Heeft Dierenlot zich al gemeld bij jou? Ja, absoluut. Die is er ben je al mee bezig, dus dat komt dan... Ja, die heeft mag ik ook als ambassadeur zeggen, dat komt dan vast wel goed, denk ik? Ja, dat denk ik ook. Dat weet ik wel zeker. Ja. Hey, je doet heel veel zelf. Toen met die 350 had je heel veel vrijwilligers om je heen. Het is nu wat rustiger. Ja. Maar jouw dag begint toch iedere dag om een uurtje of 7. Correct. En jij wil niet graag pottenkijkers hebben, dat begrijp ik. Want een flamingo is een heel schuw dier. Mocht er toch even binnenkomen. Laten we even kijken naar een kort fragmentje hoe jij... Ja, het is een heel klein vogeltje. Gewoon dat het een duifje was, hoe je die 's ochtends om 7 uur aan het voeden bent. Wat voor vogeltje was het nou precies? Een gerond duifje. Een grondduifje? Ja. Dus je maakt geen onderscheid, als het een vogel is, is het een vogel en heeft hij recht op leven? Ja, je kan geen vogelopvang gaan doen en zelf het schot spelen. Nee. Oftewel, of het een beschermde species is of inderdaad een mus waar er heel veel van zijn, dat maakt voor mij niet uit. Wij mochten weer even blijven, want we waren rustig genoeg, begrijp ik. Toen zijn we doorgegaan hoe jij de jonge flamingo's, ik moet straks maar even zeggen hoe oud die zijn, hoe je die met een zonde, ja, toch ook weer liefdevol eten geeft. We gaan kijken. Ja. Als ik dat zo zie, lijkt het eenvoudig, maar is het volgens mij niet. Ik denk dat ik heel veel geoefend heb vorig jaar. Ja. Ja. Ik hoorde dat jij zei, als je die slang in de luchtpijp doet, dan is het afgelopen. Dan is het per direct afgelopen, ja. En dat vind ik ook zo leuk om te zien, dat jij kan zien of die genoeg eten. Want dan komt die krop dan vol, toch? Ja, wat dat dan gaat zijn flamingo's natuurlijk makkelijke vogels. Een vogel zonder krop moet je dus, zeg maar, een jonge vogel onder 20 minuten voeren. Maar door die krop is het een kwestie van 3 keer per dag goed voeren. Gewoon vullen. Volgooien. Ja, volgooien inderdaad. Heb je nou een verklaring waarom, want ik begreep ook dat flamingo's, dat zijn gezinnetjes, die vader en moeder zorgen voor dat kleintje. Toch krijgen jullie signalen dat er ergens een kleintje in de stad of weggebaaid is. Heb je een verklaring waarom die vader en moeder er niet voor zorgen? Ja, ik denk vorig jaar dat er veel meer aan de hand was. Ik weet niet wat de rest van dit jaar ons nog gaat geven. Er kunnen natuurlijk verschillende oorzaken zijn. Het kan zijn dat de ouders onvoldoende voeding vinden, waardoor ze dus geen voeding kunnen produceren voor de kinderen. Het kan natuurlijk ook zijn door de harde wind die we vaak op Bonaire hebben, dat de kuikens dus uit de broedplaats worden geblazen, in de bebouwde kom komen. En ik kan mij voorstellen dat de ouders niet helemaal in de bebouwde kom hun kinderen komen voeren. Dus die vind je dan op de weg in een onveilige situatie. Wat precies vorig jaar gebeurd is, weten we niet. Maar er zal nog wel onderzoek naar komen. Ja, wat de echte oorzaak is. Ja. Ja. Dan het laatste fragmentje wat we hebben opgenomen, vond ik ook zo'n prachtig verhaal. Dat zijn die flamingo's die bij jou zijn opgevoed even, laat ik het zo, gered of opgevoed. Ja. Die komen nu nog steeds rond de klok van 7:30, komen ze bij haar bij het mangrovencentrum, landen precies voor haar voeten en die krijgen dan bij jou een ontbijtje. We gaan even kijken.
Ja, jij zei het net al, gelukkig niet die 350 van vorig jaar allemaal tegelijk, want dan heb je er een dagtaak, dat is geen ontbijt, maar dan is het een brunch. Hè? Ja, precies. Voordat je allemaal eten krijgt. Hey, nog allerlaatste, want dat vind ik zo'n liefdevol beeld. Jij hebt één favorietje erbij zitten. Correct. Die noem jij Baby. Ja. En ik kan niet mooier afsluiten dan met dat te laten zien. Nou, ik weet niet hoe u erover denkt, maar ik denk dat we op geen betere manier jouw werk hebben kunnen neerzetten. En je eigenlijk namens alle flamingo's en alle vogelliefhebbers bedanken voor het werk wat je doet, het belangrijke werk op Bonaire. Dank je. Graag gedaan. Ja, de flamingo is natuurlijk van Bonaire, maar de geit is ook van Bonaire. En de kousenband wordt ook vaak gegeten hier zo, dus daar moet ik een keer een gerechtje maken. Dus ik wil een salade maken van tagliatelle, mooie pasta, kousenband en geit. Dan ga ik op smaak brengen met mojo picon. Dat is een pittige pepersaus met paprika. Dat ga ik eerst even maken. Dus ik heb gegrilde paprika's. Oh. Knoflook. Even kneuzen. Een rood Spaans pepertje. Een verse tijm gaat erin. Uw eigen tuin. Ik heb gerookte paprikapoeder. Komijn. Zout. Een klein beetje normale peper. Azijn. En dan gaan we nog fijn malen. En dan komt er olijfolie door. Ik heb hele mooie, anders wordt het een Zeeuwste programma. Virgin olijfolie van de eerste persing. Bomvol met smaak. Dat wordt echt een mooie mojo. Ja, ik wil een beetje niet te nat houden, dus ik doe even niet te veel vocht erbij. Dat het een mooie dikke saus wordt. Maar dan pakt hij altijd een beetje slecht. Proeven. Ja, ik vind het mooi. Oké. Dan gaan we dus de salade aanmaken. De kousenband. Ook weer met die olijfolie. Het is een beetje een puur natuurgerechtje. Peper en zout. En het is wel leuk natuurlijk al die sliertjes door elkaar mengt. En dan komt het een beetje als een nestje op bord. Nou, ik heb mooie geitenvlees. Het zijn mooie coteletjes. Het lijkt een beetje zelfs op een T-bone, maar natuurlijk een klein T-boontje. Die heb ik even lekker aangebakken. Mooie rosé-keuze bakken. En die gaan we dan leuk in het midden leggen. Het is een vol gerechtje, dus niet de grote portie. En dan mooi afgarneren met de pittige saus. En dat is ook leuk voor de kleur. Kijk, een mooie kleurrijke salade. Met een bloemetje basilicum voor de kleur. Lekker knapperig, lekker fris. Eet smakelijk. Mijn volgende gast is Julie Josefina. Klopt. Ik zeg hem in één keer. Ja, het is goed.
Johnny, je bent voor mij een hele belangrijke gast. Nou. Omdat we willen in ons programma toch eigenlijk positieve dingen laten zien van het eiland. Ja. Ik wil het gesprek graag inleiden met het volgende wat ik van je gehoord heb en gelezen heb. En dat laat zich als volgt samenvatten. Al 20 jaar is Stichting Cruzade actief op Bonaire om individuen en families te helpen om persoonlijke sociale problematieken te overwinnen door op een goede manier terug te keren in de maatschappij. Met zo'n 20 inspirerende medewerkers leert en coacht Cruzade verslaafden, gevangenen, ex-gevangenen, jongvolwassenen en mensen met lichamelijke beperkingen en psychisch zwakkeren. Zij ontwikkelen vaardigheden die hen later in hun leven verder helpen. Belangrijke onderwerpen zijn dan het structureren van de dag, zelfstandig leven, werken, financieel beheer en belangrijk van alles, vinden van de zin van het leven. Juist. Want, zegt hij, Bonaire heeft te kampen met veel complexe sociale problematieken, wat resulteert in volle gevangenissen, nieuwe gevangenissen. Ja. Bijvoorbeeld, schrijft hij, zeggen zij, 10% van de families op Bonaire kampt met een vorm van verslaving. En daar schrik ik dan van. Ja, hè? Ja, dat is wat ik niet besef op een happy island. Ja, maar dat kan je toelichten. Ja, natuurlijk. Er is ook een dark side van die happy island. En dat heb je dat heel veel families, ook het is een taboe, want het komt niet naar voren, dat ze kampen met een of andere manier van verslaving. Het is heel erg en het is alleen maar toenemend op dit moment. Je ziet het gewoon aan het groeien. Ook waar is het alcohol of drugs. Het is aan het groeien, het is heel erg. En is het ook een beetje gevolg van de armoede die toch ook echt groot is? Ja, dat is een van de redenen waarom mensen in deze patroon vallen. En ook de feit dat er is niet zoveel op de eiland qua scholing, qua werk. Dat allemaal speelt een grote rol in de gemeenschap. Ja, ja. Wat me dan wel opvalt is dat dit maatschappelijke probleem, daarvan zou je verwachten dat het een taak van de overheid om dat te doen. Het ligt nu bij een particuliere stichting, zeg maar. Ja. Wat zou beter zijn, dat de overheid het doet of een stichting het doet? De derde optie, dat ze het samen doen. Oké. Ja, ik denk dat zo pak je het beter uit. Want de overheid, je moet de overheid hebben, want uiteindelijk zijn ze verantwoordelijk. Maar die particuliere stichting, die heeft wel die bemanning, die kracht, die kennis ook die van buiten komt, om het toch op een andere manier te pakken. Dus dat gaan we ook nu doen. We gaan echt in 2020 echt intensiever samenwerken met OLB hier op het eiland. Zodat we meer kunnen doen voor het eiland. Ja, en dat denk ik inderdaad, ik geef je helemaal gelijk hoor. Maar dan denk ik eerder, laat de overheid nou de geldstromen coördineren. Juist. Ja, maar laat het werk over aan de mensen die passie hebben. Juist. Zoals jullie die passie hebben om dat werk ook goed te doen. En dan is het veel goedkoper om te doen, zeg maar. Ja, als het ware. Ja. Dan, met alle respect dat de overheid het moet doen. Ja, nee, dat Toch? klopt. Ja, dat is ook de idee eigenlijk. Ja. Zo moet je het ook zien. Dat de geld wordt gewoon, dan krijgen we bijvoorbeeld zo'n zorgcontract met de overheid. Ja. En de geldstroom komt van hun. Ja. En wij voeren het uit, als het ware. Ja. En jij noemt die 2020, heeft dat te maken met de bestuursovereenkomst tussen Nederland en... Nee, dat heeft niks mee te maken. Het is nu puur dat we zijn zo ver met Cruzade dat we zo zelfstandig kunnen zijn dat we gewoon een zorgcontract kunnen gebouwd krijgen van de OLB, dat we verder kunnen gaan met hun. Ik noem even een paar dingen die jullie heel concreet doen. Ja. En dan kan jij het invullen. Jullie hebben de walk-in. Wat is dat? Dat is die inloophuis die we hebben, waar mensen die straatloos zijn of verslaafden alsnog kunnen bij ons komen. Dan krijgen ze eten, dan kunnen ze even slapen, dan kunnen ze douchen, krijgen ze sociale hulp. Dan krijgen ze medicatie als het nodig is. Dus het is echt de voordeur voordat ze bij Cruzade komen, als het ware. Maar dat zijn daklozen ook vaak? Ja. Maar ik heb nog nooit, ik woon al een tijdje hier, nog nooit daklozen op straat zien slapen. Ja, maar die zijn er wel. Die zijn er wel? Die zijn er wel. Maar die op een of andere manier, niet als in grote steden, dat ze onder de bruggen liggen. We hebben geen bruggen hier, maar... Nee, precies. Het is verborgen. Nee, het is verborgen. Kijk, hier, een van de dingen, vooral voor deze gemeenschap, heel veel is de schaamte. Dus een of andere manier, ze schaamten daarvoor. Ja. Of ze verblijven bij een familie of een vriend. Ja. Ja. Maar die is er wel. Ja. 4,5 hectare hebben jullie daar op de Caminda Laguna, richting de landvul. Ja. Ik ben daar geweest. Wat gebeurt daar? Dat gebeurt van alles en nog wat, als het ware. Ja. Dus we hebben verschillende projecten op de terrein. Een van de grootste projecten die we hebben is onze Green
Dat is een groen. We hebben nu 9 groentekassen. Dat zijn toch ook die spinazie en Spinazie. die ik altijd probeerde te kopen bij hem, maar die is altijd weg. Ja, want het gaat zo snel. Kan je niet meer kassen erbij doen dan? Want die is zo lekker, die spinazie. Ja, en het is allemaal biologisch. Het wordt niet bespoten met niks. We proberen zo natuur mogelijk te houden. Dat het vers blijft van het eigen, als het ware. Dat werk wordt gedaan ook door die ex-gedetineerden, de verslaafden. Ja. Dat allemaal, het zaaien, het oogsten, dat allemaal, het inpakken, het brengen naar de winkels wordt allemaal gedaan door onze medewerkers als begeleider, samen met de cliënten. Ja. En die mensen wonen ook daar? Ja, we hebben ook op dit moment mensen die daar verblijven. Ongeveer in totaal zo'n 14 mensen hebben we nu op dit moment. Ja. En die zijn echt meer voor intensieve begeleiding op het terrein. Ja. Juist. Het werk, metaal, hout, groen. Ja. Groen heb je gezegd, metaal, hout. We hebben metaal, we hebben ook een garage die daar ook geleerd kan worden. Hout heb ik gezien trouwens, dat zijn bijvoorbeeld die plantenbakken die beschilderen. Precies. Maar zijn dat de gevangenen die dat doen of het zijn ook gevangenen die bij jullie werken? Ja, dat zijn de gevangenen. We hebben ook gevangenen lopen die weg dan? Nee, die lopen niet weg. Nee, ze komen met bewakers. Ja. We hebben een loods. Op het moment dat ze komen, dan gaan ze in de loods. Loods dicht. Op slot en dan blijven we daarin. En die dingen moeten we ergens kunnen gaan kopen, denk ik ook. Ja, dat is ook zo. Koenie, ik wil je ontzettend bedanken. Graag gedaan. Eigenlijk namens Bonaire bedanken dat jullie toch dit randverschijnsel grondig aanpakken. Ja, nee, het is een eer voor ons en dat is Cruzada, daar staan we ook voor. We willen heel graag helpen in alles wat het kan. Dus zolang het kan, dan blijven wij en dan helpen we ook de gemeenschap. Ja. Ik ga even terug nu naar Koyan. Die staat op mij te wachten met zijn nagerechtje. Okay. Als je zin hebt, dan blijf nog even, want hij maakt heerlijke dingen. Nou, fantastisch. Bedankt. Graag gedaan. Ja, het nagerecht vandaag. Ik wil wentelteefjes maken van suikerbrood. Normaal is het brood een beetje oud, het is natuurlijk allemaal restjes op te maken, maar ik heb gewoon lekker vers brood. Maar dan gaan we eerst het mengsel maken. Dat doen we van melk. Een eitje. Een klein beetje suiker. Niet te veel, want het suikerbrood is natuurlijk ook al zoet van zijn eigen. Kaneel. En een klein snufje zout is ook altijd even lekker. Even mengen. En deze aan het oude brood in weken. En dan gaan we het lekker bakken. Dan doe ik er straks een bolletje yoghurt, blauwe bessenijs bij. Ik ga er nog een eitje in doen. Kijk, mooie dikke plakken. En je laat hem even weken, zodat hij lekker vol zuigt met al die smaak van kaneel, suiker, ei. Je kunt ook gewoon oud brood pakken, wit brood, bruin brood, stokbrood. Ik heb ook wel eens hartig gemaakt, ik heb allemaal hartige kruiden in, net als rozemarijn en nootmuskaat, paprikapoeder. En dan had je als een volgerecht een wentelteefje. En dan gaan we ze mooi krokant bakken. Kijk, ze zijn bijna krokant. Mooi aan beide kanten, mooi bruin gebakken. Dan haal ik lekker een... Oh, de zeeuw. Heb jij een bord meegenomen? Ik heb een bord erbij. Ik heb toevallig 2 stukjes, dus we hebben... Ik ben klaar met mijn interviews, ik heb nou honger, dus... Nou, dat komt mooi. De hele tijd zit je me te verleiden met allemaal van die lekkere dingen. Dat komt mooi uit. En ik moet nog interessante gesprekken gaan houden en jij bent lekker koken. Nou. Oké. Nou, plakje mentelthee van suikerbrood. Wacht, mensen vork. Oh, kom op. Dan zou ik zeggen, dit was dan het eind weer van Brunch en Babbel aflevering 4. U kunt natuurlijk de recepten weer terugzien op www.brunchenbabbels.nl. Daar kunt u ook e-mailtjes sturen als u nog een keer een goed idee hebt van misschien wel van gerechten, misschien van gasten die u zou willen zien in ons programma. Dan zou ik u zeggen, nog een hele prettige zondag. Kijkt u nou niet op zondag, maar u wilt later kijken,
U kunt alle afleveringen weer terugvinden, ik zeg het nog één keer, op www.brunsandbabbels.nl. Kojan, bedankt. Ik ga eten. Ja, ik heb een lekker bolletje ijs erop gedaan voor mij. Oh, ik wil ook ijs.